Linda de Mol, ze gaat uit de kleren. Nou ja, niet helemaal, maar meer dan een bikini blijft er toch niet over. Maar voordat het zover is, moet er toch nog wel een en ander gebeuren. Linda gaat een fotoshoot in bikini doen. De actrice en presentatrice vindt het nu eindelijk tijd voor een wat blotere fotoreportage. En Linda kennende doet ze dit natuurlijk alleen voor haar eigen glossy Linda. Dapper hoor, voor een 42-jarige dame, maar er moet er eerst een paar kilo vanaf. Ik denk, wat heb ik me toch op mijn hals gehaald? Ik dacht dat het een goed idee was om een stok achter de deur te hebben. Want zonder dat je het merkt, komt er ieder jaar een kilo bij. En naarmate je ouder wordt, wordt het steeds moeilijker om het eraf te krijgen. En ja, ik merkte gewoon dat alles strakker ging zitten. En een bikini, dat zag ik al helemaal niet zitten. Dus toen dacht ik, nou, als ik nou afspreek dat ik in bikini op de cover ga, dan moet ik wel. Want anders sta ik gewoon voor de hele natie zwaar verschut. Gelukkig staat Linda niet alleen voor deze grote klus. Toen heb ik een heleboel andere bekende vrouwen van net 40 of net boven de 40 bereid gevonden om dat ook te doen. Die ook allemaal zeiden, nou, misschien wel goed ja, want dan heb ik die stok achter de deur. Dus volgens mij is iedereen zich momenteel wezenloos aan het trainen. Linda krijgt hulp van personal trainer Carlos Lenz, die ook de andere beroemde vrouwen die meewerken aan de reportage strak in hun vel probeert te krijgen. Ik hoor alleen maar van Carlos, van ja, hij was met Suzanne Visser wezen boksen en die had zo'n spierpijn. En Caroline Tense, die baalde, want die was pas 1 kilo afgevallen en die moet nog zoveel. En dus iedereen is onwijs druk aan het werken om er zo voordelig mogelijk op te komen staan. Linda de Mol krijgt altijd alles wat ze wil voor elkaar. Nou, dan moet een paar kilo afvallen toch ook heel makkelijk zijn voor een vrouw met een ijzeren discipline als zij, nietwaar? Ik heb heel veel discipline op sportgebied, dus ik ben nu elke dag, nou, 5 keer in de week met Carlos een uur, 1,5 uur aan het boksen, roeien, fietsen. Daar heb ik heel veel discipline in. En wat eten betreft heb ik 0 discipline. Echt 0. Nou, dat wordt dus nog even hard trainen, want de fotoshoot is al bijna. Eind maart, begin april moet dat geschoten worden en het is voor het zomernummer, dus het is pas in juni te zien. Work that. Good girl.